in Thailand. Jij is allemaal als ik. En hij maakt verleiden aan kanaal, dus ik de dokterschap in Precies, het zal onmogelijk opstellen. Maar in elk geval, mevrouw, nu voor iets anders. Die is koppig. Dat zal ons leuk voor je vrouw. Kom. Het zijn niet goed. Ze naast mij geen zijn. Maar elke pers kan afbieden. Kom aan. Het is radio. Kunt u ophouden, alsjeblieft? Dit is de medicinale gebruik. Wat? Die planten in mijn tuin is cybermedicinaal. Wat zijn planten? Dit plantjes helpt me wel mee helpen. Is er een nou van een honingvrucht? Correct. Als ik je ook nodig. Hoekom sê julle nie so nie? Gewoonlik gebruik mense die webwerf, maar ek is altyd bereid om 'n uitsondering te maak vir ons manne nou.